dat staatssecretaris Szabo uitleg geeft. Hij had vanochtend een virtuele persconferentie met de Caribische pers. En daarbij ging het over een paar dingen, onder meer over de 2 miljoen euro die beschikbaar is gesteld voor armoedebestrijding op de eilanden. Is dat genoeg? Want dat geld werd bekendgemaakt tijdens de begrotingsbehandeling. Hij weet het niet. Eerst moet er een duidelijk beeld komen over de armoede op de eilanden en dan moet er een beleid worden ontwikkeld. En dan weten we of die 2 miljoen daadwerkelijk genoeg is. Dat het een probleem is, dat mogen duidelijk zijn, al dus de staatssecretaris, die ook inging op Transparency International. Hij heeft daar een gesprek mee gehad. En er is nu gesproken over de onderzoeksmethodes van deze anticorruptieorganisatie. Er wordt nu bekeken wat de landen voor verantwoordelijkheden hebben. En er wordt nog gekeken wat Transparency International kan doen. Dan zal er een gesprek plaatsvinden met de verschillende landen. Dus het is nog lang niet klaar. En dat was wel de indruk die ontstond in de Tweede Kamer toen Szabo zei dat Transparency International onderzoek gaat doen naar corruptie op de eilanden. Tijdens de persconferentie met de Caribische pers legde hij uit dat er een traject gestart is. En dat